Curaçao krijgt meer dan 5000 kaartjes per WK-wedstrijd. Dat maakte gisteren de voorzitter van de Curaçaose Voetbalbond, FFK, Gilbert Martina, bekend. Hij heeft een persconferentie gegeven over de verkoop van kaarten voor de wedstrijden tijdens het WK. Volgens Martina krijgt Curaçao voor de eerste 3 wedstrijden, de poolwedstrijden, meer dan 5000 kaarten per wedstrijd. Morgen om 12 uur 's middags kan iedereen die een kaartje wil kopen naar de website van FIFA gaan om die daadwerkelijk te bestellen. En die moeten in februari volgend jaar worden betaald. Gaat ook veel gebeuren om te zorgen dat Curaçao daar naartoe kan gaan. Zo gaf Martina al aan dat Correnden verschillende charters klaarzet om te zorgen dat Curaçaose voetbalfans naar Amerika kunnen gaan en weer terug kunnen keren. Maar degenen die willen gaan, en ik had het er nog met collega Karl Ruiter over, ook al weet je niet 100% zeker, bestel de kaarten. En probeer dan in februari te betalen. Maar wacht niet tot vlak voor de wedstrijd en probeer dan nog kaarten te kopen. Het moment om die kaartjes te kopen, om te zien dat Curaçao daadwerkelijk meedoet tijdens het WK,